Welkom allemaal bij Radio Pirolas. We zijn er weer met een verse aflevering. De vuilniszakken staan maar aan de straat. De lockdown is niet van kracht. We kunnen het zo bont maken als we zelf willen. Maar leuk dat jullie er zijn. En heel erg leuk dat wij hier vanavond Siska van der Meijs hebben als gasten. En ik vind het superleuk dat je er bent. Je ziet er stralend uit, dus dat komt helemaal goed met ons. Dankjewel, Jean-Paul. Dankjewel, sorry. Ja, Siska, je bent al geënt, geloof ik, hè? Je hebt al je coronaprik heb je al gehad. 1, AstraZeneca. Kijk, AstraZeneca. Ja. Je bent niet bang geweest, je zegt, ik doe dat gewoon. Ja, daar straal ik van. Ja. Ik heb mijn nummertje 2 gisteren gehad en ik moet je zeggen dat ik van de tweede niets meer, ik voel daar niets van. De eerste heb ik het even gemerkt, maar nou niet meer. Helemaal niks. Dus jij komt uit de zorg. Ja. Dat is voor ons een beetje een domein waar we niet zo heel vaak hopen te komen, hè? Maar jij zit er iedere dag en al 25 jaar lang. Ja, 25 jaar psychiatrie. 25 jaar psychiatrie? Bijna, ja. Waar werk je? Ik werk bij de Levantengroep. En de Levantengroep is een organisatie die zich bezighoudt of ondersteuning biedt aan mensen met psychiatrische kwetsbaarheid en mensen in de maatschappelijke opvang. Dus daar zit de RIMO bij, de oude RIBW, dat is de regionale instelling beschermde woonvorm. Het maatjesproject van Horizon is erbij, Impuls, Blijf van mijn lijf, Oase, Uit de Steigers. Dus heel veel organisaties die zich daarbij hebben aangesloten en wij richten ons op wonen, participatie en ondersteuning. Okay. Dat is onze dingen. We hebben 3700 cliënten, waarvan een deel intramuraal woont, dus in huizen, en een deel gewoon in de wijk. En ik geloof dat we 550 medewerkers betaald hebben en 350 mensen vrijwillig, waarvan ook een deel ervaringsdeskundigen. Dus dat is wel een hele club. Dat is een heel gezelschap. Ja. En dat klinkt naar eigenlijk ook een hele waaier aan patiënten, noem ik het maar even, of cliënten, ik weet niet hoe jullie die noemen, maar zoiets zal het zijn. Eigenlijk noemen wij ze op dit moment partners, omdat we uitgaan van een gelijkwaardige situatie tegenwoordig. Dus het is niet meer de rol van de hulpverlener die alles beter weet, maar het is dat je samen optrekt en kijkt wat iemand nodig heeft. Dus het is een soort visie en missie die uitgezet is geworden sinds de kanteling. Dat je eigenlijk niet meer wilt dat mensen overgeleverd worden aan de mensen in de zorg, maar dat ze mee vertellen wat ze nodig hebben en wie hen daarbij kan ondersteunen. En dan hoef je niet altijd bij de professionals uit te komen. Maar als je het zo bekijkt, dan zijn jij en ik ook patiënt. Altijd. Ik denk dat iedere mens is psychisch kwetsbaar. Iedere mens is van nature kwetsbaar, daar ben je mens voor. Alleen is het raar dat we daar wat spastisch over doen. Want ik denk op het moment dat je kunt erkennen dat jij morgen psychiatrisch ziek kan worden of dakloos, en ik ook, dan heb je meteen een heel ander beeld van hoe je met elkaar omgaat. Het is niet de ver van mijn bedshow. Het is dat ik toevallig hier zit en jij toevallig aan de andere kant van de lijn. Maar je hebt natuurlijk, ik zou maar zeggen, 20 jaar geleden heb jij ook een hele andere verhouding meegemaakt, waarin laten we maar zeggen, de patiënt op een ander niveau staat of wordt neergezet eigenlijk als de verzorgende. Wij werden probleemgestuurd opgeleid, dan gingen wij bedenken wat het probleem was. Dan zeiden wij tegen de mensen wat ze moesten doen en dat ze zich dan beter gingen voelen. En het was zelfs zo, en daar kan ik nou wel wat om lachen met mijn oud-cliënt waar ik vroeger begeleider van was. Wij hadden op een gegeven moment een woonvorm en er werd dan Sinterklaas gevierd. Er waren mensen van boven de 50. Wij bedachten als begeleiders dat het gezellig zou zijn. Dan gingen we een Sinterklaas optuigen en ik rende rond de Zwarte Piet, haha gezellig. En dan moesten de mensen komen voor het cadeautje. En als ze niet kwamen naar Sinterklaas kregen ze ook het cadeautje niet. En er waren mensen die kwamen niet, want die hadden daar helemaal geen zin in. Maar wij vonden dat allemaal ondankbaar. Want wat waren de cadeautjes? Dat waren zelf beschilderde tulpen en een stukje zeep. En dan vonden we het vreemd dat de mensen niet kwamen. En nu denk ik, met voortschrijdend inzicht en vreselijke schaamte, van God, hoe konden wij nu voor hun bepalen dat wij Dus ik heb het er met die mensen ook wel eens over en dan kunnen we echt wel hartelijk erom lachen, maar dan bied ik ook mijn excuses aan. Want dat was zo vroeger, Dus nu zoeken jullie de gelijkwaardigheid en je trekt eigenlijk als een soort vrienden, zal ik dan maar zeggen. Bondgenoten, en soms neem je het een beetje over waar het nodig is en dan laat je los. En je gaat vooral volgen wat de mens zelf wil. Maar waar wil jij voor een beweging komen? En vaak is iemand nog niet eraan toe om in beweging te komen. En dan is het geen kwestie van niet willen, maar nog niet kunnen. Bijvoorbeeld omdat hij nog zozeer in een crisis is of depressie. Dat kan. Ja. Maar daar loopt toch ook een psychiater tussendoor die dan van alles vindt? Nee, wij zijn niet voor de behandeling, daar is Mondriaan voor bijvoorbeeld. Als we psychiaters nodig hebben, worden die ingevlogen. Maar wij zijn in principe van de begeleiding, dus wij ondersteunen. We zijn geen behandelsetting.
Oké. Ja, dat is toch iets anders. Oké, maar dan heb je het over, je zegt ongeveer 4000 cliënten, noem ik nu maar eventjes uit. Je partners zeg je. Ja. Dat is eigenlijk nog helemaal niet eens zoveel, want jullie bedienen een best een groot gebied van Zuid-Limburg. Ja, ik denk dat je er moet, eigenlijk is het zo dat 1 op de 4 mensen kan een psychiatrische kwetsbaarheid krijgen. En dat is bewegen, maar niet iedereen komt in de hulpverlening terecht. Of niet iedereen komt in de langdurige hulpverlening terecht. Dus je kan best zijn dat je op een gegeven moment een tijdje psychisch niet lekker bent. En dan ga je bijvoorbeeld naar een RIAG vroeger, of naar zo'n, PsyQ, of wat er allemaal is, tijdelijk. En dan pak je je leven weer op. En deze mensen die hebben gewoon wat langdurige zorg nodig. En soms levenslang, dat kan. Ja. Goh, dus je kent de meesten wel goed en ieder jaar beter, want je trekt lang met ze op, zal ik maar zeggen. Ik ken niet alle 4000 Nee, maar die in jouw groep zitten. Ja. Lijkt me fascinerend. Fascinerend, absoluut. En daar, ik ken jou al heel lang. Hè. Wij hebben op dezelfde middelbare school gezeten. Je was een van de opvallende meisjes uit de brugklas toen je daar arriveerde. Het was ook een van de eerste meisjeslichtingen op het Sint Maartenscollege, dus daar was 6. En je had de stoerste jongens uit de klas, dat waren jouw vriendjes. Dus dat deed je allemaal heel erg goed. Maar we hebben je natuurlijk een hele tijd uit het oog verloren. En waar je het meest opvallende in terugkwam enkele jaren geleden was in het domein van de positieve gezondheid. Nu kun je ons misschien eventjes uitleggen wat dat is. Want dat is natuurlijk wel een woord wat iedereen voorbij hoort komen, maar we weten misschien helemaal niet wat het is. Ja, ik zeg altijd meteen, positieve gezondheid gaat niet over per se stoppen met roken, of meer bewegen, of gezond eten, of niet meer mogen snoepen. Positieve gezondheid gaat meer over hoe ga je om met tegenslagen in je leven. En eigenlijk moet je ervan uitgaan dat het is ontwikkeld door Machteld Huber. En Machteld Huber, ik weet niet of je daar een foto van kunt laten zien. Kan. Ja, dat hebben we denk ik wel. Daar komt vast zo meteen een foto van Machteld Huber. Machteld Huber die is op dit moment einde 60. Ze is in de 60, ik geloof zelfs 7 of 68. En zij was 30, toen was zij huisarts en onderzoeker. En in die tijd werd zij zelf niet ongeneeslijk ziek, maar wel levensbedreigend ziek. Okay. En ineens was zij van huisarts, werd zij patiënt. Ja. En toen voelde ze zich miskend door de medische wereld, want ze zei, ik word alleen maar behandeld als een vat vol symptomen. En niemand kijkt hoe ik verder mijn hele leven leid. Ze zei, ik kan wel ziek zijn lichamelijk, maar dat wil niet zeggen dat ik verder niet meer ertoe doe als mens. Ook nog iets anders ben dan patiënt. Dan alleen maar patiënt. Ja. En zij voelde de drang om er iets mee te veranderen. Ze zei, hoe gaan wij nou eigenlijk met de mensen om? Dus die rolwisseling van haar, van arts naar patiënt, heeft haar aan het denken gezet. Okay. In die tijd liet haar partner in de steek en haar moeder stierf. Dus zij kwam ook nog in een hele diepe crisis terecht. En toen besefte ze dat je dan diep in de put, je is je hele leven ontwricht. En toch merkte ze dat je ergens weer invloed op kunt hebben, waardoor je langzaam je leven weer op de rails krijgt. Je stelt je verwachtingen bij. Je moet eerst door die pijn en door die rouwperiode, dat moet je doorheen. Je kunt het natuurlijk proberen te verdoezelen en weg te drinken en weg te slikken, maakt allemaal niet uit. Je weet dat je door dat al heen moet. En toen is ze erachter gekomen dat je op sommige gebieden invloed kunt uitoefenen. Toen is ze langzaam maar zeker weer op de rails gekomen en is ze gaan kijken, hoe is het mogelijk dat mensen zo veerkrachtig kunnen zijn als je heel diep in de put kunt zitten. En toen is ze gaan kijken naar, hoe kan het nou dat wij zo de mensen alleen maar zien als dat vat van symptomen. En toen is ze op zoek gegaan naar de oude definitie van gezondheid. Die stamt uit 1948 door de World Health Organization. En in die definitie staat dat je alleen maar gezond bent als je 100% niet klachtenvrij bent. Ja. Dus op lichamelijk, geestelijk, op financieel, op alle gebieden. Dan ben je gezond. Dat noemen ze gezond. Wie is hier gezond? Het gevolg hiervan is dat niemand gezond is. Zo is dat. Plus, op het moment dat je bij de dokter komt, dan blijf je dus doorbehandelen, omdat je uitgaat van het 100%. En dan ga je eigenlijk voorbij aan het feit of iemand zich gezond voelt. Ja. Want ik heb ook wel allerlei klachten, maar ik voel me hartstikke gezond. Dus wat dat betreft, toen is ze eigenlijk met 38 mensen over de hele wereld, professionals, antropologen, sociologen, verpleegkundigen, artsen, noem maar op, is ze gaan brainstormen 2 dagen over hoe zouden wij dan gezondheid anders willen zien. En toen zijn mensen gaan associëren. En er zijn toen 535 associaties uitgekomen en daar hebben ze 6 gebieden uitgefilterd. Okay. Een stukje lichamelijke functie, ben je lichamelijk in orde. Een stukje psychische functies, van hoe zit je erbij, ben je vrolijk, kun je je concentreren. Een
stukje zingeving, van heb je het gevoel dat je dat doet, heb je toekomstdoelen, heb je toekomstperspectief, het gevoel van kwaliteit voor leven, of je meedoet in de maatschappij, heb je genoeg mensen om je heen, waardoor je het gevoel hebt dat je onderdeel bent van een netwerk, en hoe red jij je in het dagelijks leven. Dus dat zijn 6 pijlers die eigenlijk je hele leven omvatten. Dat noemen ze positieve gezondheid. Okay. En waarom is het positieve gezondheid? Omdat je ergens altijd invloed op kunt uitoefenen en dat het niet uitmaakt of je, als ik bijvoorbeeld mijn lichamelijk niet goed voel en ik heb geen zin om daar iets aan te doen, kan het bijvoorbeeld zijn dat ik denk, weet je, ik ga eens wat meer met mensen optrekken, dan voel ik dat lichamelijke niet zo. Okay. Dus je hoeft niet altijd op dat ene te gaan zitten, het heeft altijd invloed op elkaar. Dus die veerkracht, uitgaan van veerkracht van mensen, van mogelijkheden en niet alleen maar focussen op wat niet goed gaat, dat is dat verhaal van de positieve gezondheid. Ja. Als ik je dat zo hoor uitleggen, dan denk ik dat in die 6 domeinen, dat niet alle mensen op die 6 domeinen dezelfde profielen hebben, dezelfde scores halen. Iedere dag is het anders. Het mooie is, als je het gaat invullen, ik zal het laten zien, nou, dat is die van mijn zus, daar wil ik zo wel iets over zeggen. Okay. Het is altijd een momentopname. Op het moment dat je hem gaat gebruiken als meetinstrument, misbruik je het gedachtegoed, want dan ga je weer op de oude manier kijken, van hoe kun je van een 5 een 8 gaan maken. Daar ga ik niet over als hulpverlener. Dan zeg ik zelf, van hé, dit is mijn spinnenweb, daar wil ik wel iets aan doen. Wat zien we bij dat spinnenweb? We willen wel eens eventjes kijken. Hier heb je er een. Dan ga ik dadelijk mijn zus voorstellen. Mijn zus is zwaar gehandicapt, die heeft MS, lichamelijk gehandicapt. Psychisch is ze 100% bij. Okay. Een hele intelligente, humorvolle, noem maar op. Veerkrachtige vrouw. We zien hier 6 bolletjes in een spinnenwebachtige structuur. Bovenin staat het lichamelijke stuk. Daar heeft zij een 7 op gescoord. En ik dacht, hoe kan dat nou? Als je lichamelijk helemaal niks kunt bewegen en alleen maar je hoofd. Ik had dus gedacht, dat is mijn aanname, dat ze daar een 1 zou zetten. Okay. Want ze kan haar hoofd. En toen had ze daar een 7. En toen zei ik tegen de rest, hoe ze zich psychisch voelt, was een 8. Kwaliteit van leven een 8. Ze had nog het gevoel van zingeving. Dagelijks functioneren, toen dacht ik, dagelijks functioneren een 8. Dat houdt in dat je met je geld om kunt gaan, dat je kunt grenzen stellen, dat je je dagelijks leven kunt leiden. Sorry. Toen zei ik tegen mijn zus, hoe kan het nu zijn dat je dit invult? Ja, zegt ze, ik woon in een focuswoning. Ik kan eigenlijk doen wat ik wil, want een focuswoning houdt in dat je 24 uur, 7 dagen in de week mag je afroepen mensen die je komen ondersteunen. ADL'ers heet dat. Algemeen dagelijkse levensverrichtingen worden ondersteund. Dus als mijn zus aangekleed wil worden, 's morgens om 6 uur en ze wordt gedoucht, dan bepaalt ze zelf welke kleren ze aan wil, hoe ze opgemaakt wil worden, wat ze wil eten, wat ze wil drinken. Dus eigenlijk zijn die mensen haar handen en haar voeten. Zegt ze dus, ik ben eigenlijk gezond, zegt ze lichamelijk, want zij zorgen ervoor dat ik mijn dingen kan doen. Ik voel me fit, ik heb geen klachten van pijn, ik slaap goed, zegt ze. Dus als ik dan mag invullen, is dat... Ze voert zelf de regie over hoe haar dag verloopt. Daar gaat het over. Ze zegt, ik bepaal hoe ik mijn dag invul en ik heb nog altijd zingeving en ik heb genoeg mensen om me heen om het idee te hebben dat ik dat doe. Dus positieve gezondheid, een nieuwe definitie is dat je eigenlijk de veerkracht hebt in iedere mens, niet in iedere mens evenveel, dat je zelf mag bepalen waar je voor in beweging wil komen, wat je wil veranderen, hoe jij je leven wil leiden. Dus eigenlijk in alle uitdagingen op het gebied van lichamelijk, geestelijk, maatschappelijk, financieel, noem maar op. Als ik zelf mag bepalen waar ik voor in beweging wil komen, is dat mijn recht op mijn leven. En als je dat dan invult, dan ga je jezelf achterscheven op de domeinen waarvan je denkt, hier heb ik het verdiend. Hier zie ik iemand die heeft... Nou, dat ben ik. Dat ben jij. Dat was mijn allereerste spinnenweb in 2017. Okay. En toen ben ik flink geschrokken, want ik had dus op algemeen dagelijks functioneren een 5. Moet je je voorstellen. En meedoen had ik een 10. Kwaliteit van leven een 7, zingeving een 9 en hoe ik me psychisch voelde toen ook een 8. En toen schrok ik van die 5, want eigenlijk dacht ik, wat is dat? En er stond bij, financieel goed omgaan met financiën, grenzen stellen, omgaan met tijd, hulp durven vragen, kunnen werken. Nou, ik werk me kapot, met geld omgaan is een ramp, mijn huishouden is vaak een ramp, noem maar op. Dus toen kwam ik erachter dat ik eigenlijk niet zo goed voor mezelf kon zorgen. Daarnaast had ik op meedoen een 10. En bleek dus dat ik door de jaren heen heel veel mensen om me heen had verzameld waar ik allemaal leuke dingen mee deed. Uit eten of vakantie.
En ik bleef maar met iedereen bezig. Maar daardoor was ik eigenlijk dus ook de balans kwijt. Want als je maar met iedereen op stap gaat en uit eten, dan raakt vanzelf die portemonnee leeg. Ja. En ik weet nog goed dat ik dacht, ik moet gaan ingrijpen. Want dadelijk raak ik mijn huis nog kwijt. Want dat liep geld dus zo op. Ja. Dus toen dacht ik, hoe kan ik dat nou aanpakken? Want ik had die grip niet meer op die knip. En toen zei iemand, ja weet je moet eigenlijk een kasboek gaan bijhouden. En dan kun je zien hoe het is. Nou, ik heb een schriftje netjes aangeschaft. En daar 1 kolommetje zag ik wat binnenkwam. En 4 kolommen gingen naar buiten. Ik denk, En de keer daarna 1 kolommetje kwam binnen en 4 kolommen naar buiten. Ik denk, er gebeurt nog geen verschil. Ja. En toen weet ik dat ik met jongeren zat te vertellen. En jongeren die veel hadden meegemaakt, die van Into Your Place. En die zei, zus, je moet eigenlijk gewoon 4,5 envelopje in je kast hebben. Dan vul je die met weekgeld, weet je precies wat er cash is. En in eerste instantie dacht ik ben hoog opgeleid, ik ga toen niet met envelopjes zitten te werken. Ja. Tegenwoordig liggen die envelopjes bij mij in de kast, want dat is de enige manier, wat ik tegen jou zeg. Je kunt op heel veel gebieden heel slim zijn, maar als je weet dat je financieel niet goed bent, en digitaal niet goed bent, en huishoudelijk niet goed bent, kun je maar beter zorgen dat je daar hulp op krijgt. Ja. Ja, dan kan ik nog zo slim zijn op andere gebieden. Dus op het moment dat je daarna durft te kijken, van oké, hier ben ik niet goed in, en als ik zo doorga, dan gaat mijn leven gaat eronder lijden. En ik heb die sociale contacten ook onder handen genomen. Want toen dacht ik van, ik moet eigenlijk zorgen dat ik niet meer zoveel op stap ga. Dus ik ben toen ook wel met mensen gaan bundelen, wat meer samen, wat meer thuis eten. En natuurlijk zijn ook wel wat mensen afgevallen door de tijd heen. En toch is het een 10 gebleven, diezelfde verwaardering. Niet het aantal mensen, maar de kwaliteit van de betekenissen. Dus ik heb die 10 laten staan. Is jouw 5je, is dat nog weer een 6 geworden? Ja, dat is dus een 6, 7. Dan slaap ik beter, heb ik wat minder last van. Ja. Meer rust. Ik heb wat minder sociale contacten. Ik ben nu niet meer alleen maar bezig met anderen. Maar tegenwoordig ook een beetje meer rust voor mezelf. En dat is eigenlijk, door dat spinnenweb in te vullen, heb ik dat inzicht gekregen. En het gaat vooral om bewustwording. Dat is de eerste plek. Ik was me bewust ervan dat ik schrok van die 5. Of je dan in beweging komt, is nog maar de vraag. Kijk, op het moment dat ik ergens naartoe ga, bijvoorbeeld naar een huisarts. Als je naar een huisarts gaat nu en je zou zeggen, ik heb buikpijn. En dan kan zo'n man binnen de 7 minuten consult of 10 minuten kan met je gaan kijken hoe je aan die buikpijn kunt geholpen worden. Maar als je positief gezond gaat denken, dan zeg je oké, die buikpijn snap ik, maar hoe zit het op je andere gebieden? Hoe gaat het met je werk? Hoe zit het in je relatie? Sociaal. En dan kom je soms erachter dat je misschien, nu met corona, weet dat je werk misschien op het spel staat, of dat je huwelijk onder druk staat, daar kun je nog wel eens buikpijn van krijgen. Op het moment dat je op die manier dan gaat kijken naar je hele leven, kan het best zijn dat er andere oplossingen komen, waardoor die buikpijn ook opgelost gaat worden. Dus jij beveelt eigenlijk aan mensen, bevoel je je wel of niet gezond, probeer toch eens een keer dat grafiekje in te vullen, om te kijken hoe je daarvoor staat. En dat is altijd goed. Ja. Jij bepaalt hoe jij je voelt. En dan kan ik als hulpverlener, want dat is de oude manier, dan heb je neiging om te denken, heeft u daar een 6? Dat is niet goed genoeg. Dat ga ik niet doen. Dan gaat het niet over. Ik kan ook niet bepalen of iemand eenzaam is of niet. Daar ga ik niet over. Dat is jouw beleving. En de kunst is dat je mensen laat kijken naar het hele leven. En het is gebleken dat het hebben van zingeving, dus een doel voor op te staan, en het hebben van betekenisvolle contacten om je heen, dat de meest gezondheidsbevorderende factoren zijn. Kijk, dus op het moment dat je lichamelijk, zoals mijn zus, gehandicapt bent, die is oma, en die heeft een zoon waar ze van houden, en een schoondochter, die doen allemaal leuke dingen, en ze gaat met mij shoppen, en we hebben plezier samen. Dan zegt ze, nou sis, ik heb nog altijd de moeite. Voor mij, ze zeggen ook altijd, want ken je wel, het leven is als een frikandel, je moet hem zelf speciaal maken. Dat is mijn zus. En die heeft gewoon heel veel veerkracht. Zo doet hij dat. Dus eigenlijk is positieve gezondheid de blik naar binnen, de brede kijk op je leven en dan vooral, waar kan ik iets aan doen en waar wil ik iets aan doen? Wil ik überhaupt wel iets veranderen? Ja. Ook dat kan ik niet eisen van iemand. Het is jouw leven, daar ga je over. Ja. En als hulpverlener moet ik wel ingrijpen als er sprake is van gevaar. Gevaar voor jezelf, gevaar voor de omgeving of gevaar voor een ander. Dan heb ik de plicht om in te grijpen. Kijk. Als er crisis is, kan ik niet zeggen, kom, we gaan eens even gezellig een spinnenwebje invullen. Dat gaat niet. Maar andere keer, op het moment dat mensen in rust zijn, of mensen die gewoon eens willen kijken hoe ze erbij zitten, kun
kun je het altijd invullen. Ja. Hoe vullen we dat in? Moeten we jou bellen of kunnen we ergens naartoe? Je kunt hem altijd van de website afhalen van het Instituut voor Positive Health of de Beweging Limburg Positief Gezond. iph.nl zal dat zijn? En daar vind je de test, heet dat dan geloof ik? Ja, de test. Of je kunt hem digitaal downloaden. En voor mensen die niet zo goed met taal zijn, dan is er een eenvoudige versie waar je ook met pictogrammen. En als je dat niet makkelijk vindt, dan mag je ook iemand vragen van help mij daarbij. Want het ergste vind ik dat ik weet dat in Maastricht bijvoorbeeld 15.000 mensen laaggeletterd zijn. Oh ja. Maastrichtse mensen, geen mensen die van buiten Die kunnen niet echt goed lezen en willen dat ook niet. Ja. Nee, en die zijn ook niet zo gewend, die zijn vroeg gaan werken of hebben het nooit zo nodig gehad. En 15.000 mensen, dat houdt dus in dat je daardoor ook heel veel dingen mis kunt lopen. Een receptje niet kunt lezen, de wegwijzer niet kunt lezen. Als je gaat reizen met een trein of geld terug kunt vorderen. Digitaal vaardig ben ik niet zo goed, dus ik laat vaak geld liggen. Want als ik al zie dat ik weer een account aan moet maken, denk ik, weet je, laat maar zitten. Dus die toeslagen die lachen zich kapot met mij, want ik laat wel zitten. Maar ik ben niet de enige. Alleen ik durf er wel voor uit te komen. Dus ik zeg altijd mensen, schaam je niet. Je hoeft niet overal even goed in te zijn. Het is toch onzin om te denken dat je alles maar moet weten in deze wereld. Ja, dat is wel heel bijzonder aan jou. Je bent heel outgoing en je deelt je gedachten met degene die het horen wil. Je bent ook een bedreven vlogster, zag ik. Je maakt allerlei filmpjes, video's van de gebeurtenissen die je in je werk meemaakt of misschien daarbuiten. Misschien kunnen we eens even kijken naar zo'n videootje. Dat heb je zelf gemaakt. Dat staat denk ik op Facebook ergens. Altijd amateuristisch, hè? Is niks gelikt. Hè? Wat gaan we zien? Want jij weet, het gaat geloof ik over pizza bakken. Oh, is dat deze van deze week nog? Dat weet ik niet zeker, maar de heren gaan hem nu starten, want we zijn heel benieuwd. Dan zijn we weer, de meisjes van Houtbuik. En we zijn hier bij het vlogteam hartstikke aardig ontvangen door alle mensen, José de begeleidster. En we gaan hier lekker pizza's maken. En als je wilt in jouw organisatie dat wij langskomen, gratis en voor niets, voor een hand onder de riem te steken. Vooral voor mensen die het hard genoeg nodig hebben en hard bloederen in deze wereld, komen wij graag bij jullie langs. Met de pizzaovens, de rode Ferraris, helemaal voor jullie. En we gaan dadelijk lekker samen eten. Tot de volgende keer en voor dadelijk, Houtbuik! Nou, ze is geweldig. Ik vind dat super grappig. Weet je, het apart is, een collega zei tegen mij, je komt overal, mensen weten niet wat je doet. Kun je niet eens wat vloggen? Ik denk, vloggen? Ik ben helemaal niet digitaal. Toen had ik toevallig zo'n vlogworkshop gevolgd. Ik denk, een beetje ouwehoeren, dat kan ik wel. Hè? Dat is zo'n stickje, dat kost je €4. En ik denk, dat telefoontje. Toen ben ik dat gaan doen. En wat ik belangrijk vind, is dat mensen weten dat het allemaal activiteiten zijn die in de wijken zitten, waar je niks voor hoeft te betalen. Ze zijn altijd verbindend. En ze zijn ook vooral geschikt voor mensen die het niet zo makkelijk vinden om aansluiting te vinden. De mensen van de psychiatrie bijvoorbeeld. Of mensen die gepokt en gewazeld door het leven een beetje het zelfvertrouwen zijn kwijtgeraakt. Of noem maar op. Dus mensen die denken, god, ik wil eigenlijk wel weer eens een stapje maken richting samenleving. Of ik wil weer eens een beetje naar buiten. Dan denk ik, kom maar mee, we gaan kijken wat er is. En dan sluit je aan waar je je op je gemak voelt. Want je moet je ergens thuis en veilig voelen. Want als je ergens niet veilig voelt, dan ga je er niet naartoe. Dan ga je je alleen maar nog minder zeker voelen. En dat veiligheid vind ik overal van belang. Dus of je nou op school zit of in je thuissituatie, of dat je op school bent, een gevoel van veiligheid is de basis om te kunnen groeien. Te functioneren, ja. En dat bij veel mensen is die veiligheid heel erg aangetast geraakt. En moet je kijken, of wil ik graag kijken, van wat heb je wel nodig om die stap te maken. En desnoods ga ik met je mee, of iemand anders gaat met je mee. En we lopen door de wijken. Kijken wat er te doen is. Want het is altijd voor mensen die het gevoel hebben dat ze er niet meer zitten te doen. En dit was bij het vlogteam afgelopen vrijdag. Dat heeft me wel heel diep geraakt. En zoiets dat blijft me dan ook wel irriteren, omdat ik daar wel last van heb. Het zijn dus jonge mensen die op vroege leeftijd gevlucht zijn of weggegaan zijn uit een land van herkomst. Afghanistan, Egypte, Iran, Syrië. En dat zijn lui, die zijn dan 18 geworden, dan worden ze op straat gezet vanuit het asielzoekerscentrum en dan stopt het. En er zit een jongen bij, die is al 5 jaar, krijgt geen uitkering, kan niet naar school, heeft geen verblijfsrecht. En dan denk ik, en toen kunnen we zomaar dat toelaten? Daar heb ik last van. Dat zijn allemaal nette knapen met een
hoop op een toekomst. Ik vind dat ze recht op een goede toekomst. Als je ze hier naartoe haalt en je geeft hen dat stukje, dan maak het ook af. Laat ze dan niet over de schutting rollen en laat ze vallen. Ik kan daar niet goed tegen, dus als iemand mij daarin kan ondersteunen nu, van wat kunnen wij daarvoor betekenen, dan wil ik daar graag mee naar kijken. Want dit zijn dus de dingen waar ik dan van denk, hoe kunnen we dit nu een beetje meer weer dus vlot trekken. met name de groep asielzoekers die in jouw groepen zitten, daar zou je best wel ondersteuning bij kunnen gebruiken om die mensen wat verder te helpen. Ja, zeker. Ja. En dan zit het, en vooral omdat ze niet verzekerd zijn, mensen durven dat risico niet te nemen. Terwijl ik denk, als we altijd zo blijven denken in risico en wantrouwen, dan komen we nergens. Dan komt het er niet uit. Ja, dus ik ben altijd wel op zoek naar dit soort activiteiten. Daar moeten we, die oproep die zetten we er nog eens een keertje bij, als we straks de video weer releasen. Nu heb je zelf ook een beetje een depressie meegemaakt in je leven, want ik kan me herinneren, dat is toch al heel wat jaren geleden, ik kreeg een kaart van jou met jezelf in beeld, te midden van misschien wel 500 schapen. Groetjes, sis, schapenpis. Ik kan me nog zo herinneren, want dat was een hele opvallende kaart. Die kwam uit Frankrijk. En daar zat jij dus. Ja, dat klopt. Hoe was dat ontstaan? Ja, ik ben, kijk, vaak begrijp je je leven pas achteraf. En ik weet dat ik op mijn 15e, kijk, daar komt we krijgen een bezoeker, een verstekeling. Kijken voor wie die kiest. Oh, ja, maar ze zegt, nee, je maakt geen kans, weet je. Hij weet dat hij hier makkelijkste ligt en bij jou moet hij nog maar uitproberen. Dus hij denkt, ik neem geen risico. Hij heeft goed gelezen. Hij zit hier in zijn veilige comfortzone en daar wil hij even niet uit. Bij jou weet hij dat hij veilig is. We zullen hem straks een grafiekje laten tekenen en dan weten we waar het hem aan schort. Heerlijk, hè, Maar jij hebt natuurlijk ook met honden gewerkt daar als schapenhoedster. Ik had al 3 border collies. Ja, geweldig. Ja, weet je, als je het hebt over verwondering en hoe dieren dan gewoon hun weg weten, dat instinct kunnen volgen, dat was bijzonder. Ik moet je zeggen, ik ben toen in die tijd, weet ik, mijn moeder is gestorven toen ik 15 was. Toen je 15 was, dat is heel jong. Ja, die was 41, toen zat ik op 4 HAVO. En in die tijd sprak niemand erover. Je ging terug naar school en dan was het zo. Maar natuurlijk zit er van binnen een bepaalde rouw waar je niet wegkomt. En je voelt je ook meteen een buitenbeentje, want er is iets met je gebeurd als kind, waardoor je ineens de volwassen wereld ingepleurd wordt en je bent nog niet toegerust erop. En we hadden het geluk, we woonden in een volkswijk en toen waren de buren die gingen voor ons koken, want mijn vader kon niet voor ons zorgen. Die man was onthand, die wist niet hoe hij een eitje moest bakken. Lieve man, maar enfin. Dus de buurt die was daar en overal hingen touwtjes uit en bij de buren mochten we eten en een tante om de hoek die ontfermde zich wat over ons. Maar ik heb me toen heel eenzaam gevoeld. Toen heb ik toch wel op mijn vriendje gestoord destijds en die had een hele lieve moeder. Dus ergens voelde ik me ook wel weer thuis en welkom in dat gezin. Een man alleen die achterblijft, valt het gezin wat uit elkaar. Dus mijn zus en ik, we zaten vaker bij de vriendjes en mijn vader zat vaker in het café op de hoek. Hij zei wel eens, als ik destijds geen baan had gehad, was ik naar de ratten gegaan. Dus ik ben ik ben in Eindhoven gaan studeren. Op een gegeven moment raakte die relatie uit en raakte ik dat stukje kwijt. Dat stukje tweede huis eigenlijk. Toen ben ik me op mijn werk gaan storten. Ik was op een kinderdagverblijf, hebben we mee opgezet en met vrijwilligers. En dan kreeg ik een baantje en aan de hand kreeg ik dan een leidinggevende functie. En ik ging op stap en ik ging tekeer. Hop. Ik ben nogal van de doordenderen en vooral nergens bij stilstaan. En ineens ben ik van de een op de andere dag stopgekomen. Ik weet dat ik die leidinggevende functie had in een bestaand team. Ik voelde me daar niet happy bij. Ik kon niet tegen die krachten om me heen, want de mensen, sommigen vonden het niet leuk dat ik die baan had gekregen. Ik kon er niet goed tegen en toen was ik 24. Dus ik kwam thuis, ik zei, god pap, ik vind er niks aan. Zegt hij, ja, mijn vader was altijd degene wat me erg steunde en die zei, nou, heb je op je 24e een leidinggevende functie, is nog niet goed. Ja, ik denk, ja, nou, dankjewel. Dus oké, denk je, het ligt aan mij. Maar vervolgens ben ik toen wel, heb ik gezegd van ik ga echt functioneren als iemand anders gekomen. Maar op een gegeven moment ben ik helemaal stopgekomen. Die roofbouw die je pleegt, die eist een tol. Dus met 24 ben ik met een forse burn-out, toen heette dat overspannenheid, ben ik thuis komen te zitten. En het enige wat ik dacht was, wat nu? Baan weg, relatie weg, zingeving weg, doel weg. Vader die maar niks vindt en niks. Dus ik voelde me radeloos verloren. Als ik dat terug kan halen, denk ik voelde me niet meer aangesloten, ik voelde me niet meer, ik wist het niet meer. En toen dacht ik, nu denk ik ben gewoon fors depressief geworden in die tijd. Toen had ik daar geen woorden voor. Ik had nog nooit van de GGZ gehoord of van de RIAG, want alles was waarschijnlijk daar beland. En ik ben toen gaan wandelen en toen dacht ik, wat zou ik nog willen doen
voordat ik besluit of ik wel of niet nog doorga met het leven. Hè. Zo erg was het. Wow, ja. En toen dacht ik, en nu kan ik erover praten, en ik vind nog altijd dat daar ook open over gepraat kan worden, want je kunt op een punt komen dat er gewoon alles je ontvalt en dat je het gewoon niet meer weet. En toen dacht ik, weet je, ik wil graag naar Frankrijk, want ik kom daar graag, maar ik wil wel iets in de natuur, zodat ik alleen maar mijn lichaam hoef te gebruiken, dan gaat dat hier vanzelf over. En toen kwam ik in Bordeaux, in een schapendorpje terecht, en het lag midden in de bergen. Er was niks, geen elektriciteit, er was alleen maar schapen. Ja, je hebt daar wat foto's van meegenomen, Ja. die kunnen we, kijk was hier, dorpje. hier kun je het zien. Ja, ja. Er was niks, er was geen winkeltje of iets. En ik weet dat ik daar mijn eigen hout moest sprokkelen. En s'avonds was er een kaarslicht. Maar ik weet ook dat ik toen die berg op ging en als stadsmeid dacht ik wel eens even te gaan schaaphoeden. Maar ik had wel mijn make-up spulletjes bij me en de condooms, want ik dacht dat zal toch zeker wel wat te vieren zijn. Maar er was natuurlijk helemaal niks te vieren. Het was gewoon één klein geheugd. En het enige wat ik daar had was een oud, daar ben ik dan, er waren alleen maar de lammeren. Ja, maar geweldig. Ja. Ja. En dan kreeg ik per dag 2 theezakjes en een rol wc-papier voor een week. En dan had je 3 border collies, 20 katten, 2 pauwen, 10 ganzen. Dat zat allemaal in dat En de dorp. verantwoordelijkheid over een hele meute schapen. Met de herder, met de herder. Oh, ja. En met de herder. En toen weet ik nog goed dat ik op een gegeven moment in eerste instantie dacht ik ga dat niet trekken, wat moet ik hier aan? Ja. Schaaphoeden toen. Maar na een paar maanden dat opgaan in de natuur, de natuur is meedogenloos. We zijn toen op een gegeven moment volledig ingesneeuwd geraakt. En toen had ik geen hout gesprokkeld. Dan heb je dus gewoon koud. Ja. Jammer dan. Ik had mijn was niet gedaan en dat was op zo'n hout, weet je wel, zo'n stenen bak met zo'n borstel en zo'n savon de Marseille. En dan had ik niet gedaan. Dus de dag daarna loop je met de schapenstrondkleren rond. Dus alles wat je niet doet, krijg je meteen op je bordje terug. Ja. En na een tijd was ik daar, vond ik dat eerlijk. En ik dacht, ja weet je, dit is zoals het is. Je gaat op in dat ritme van die natuur. Als het wat langer ligt, dus heb je wat minder kaarsen nodig en blijf je wat langer op. Dus ik vond het heerlijk. En ik weet nog goed dat ik op een gegeven moment in april, toen was ik dik een half jaar daar. Toen weet ik nog dat ik daar zat in een schapenstal. En dat vergeet ik nooit meer met zo'n lammetje op mijn arm. En die had zo'n flesje melk. Die was door zijn moeder verstoten. En dan kreeg hij zo'n lekker flesje warme melk. En dat rook een beetje naar vanille. Ja. Oh, ja. En werd een beetje warm. En ik zat er in die schapenstal en de wolken dreven langs. En ik dacht, dit is geluk. Volmaakt geluk. Volmaakt geluk. Ja. Ik ben gezond. Ik had 7 dagboeken in die tijd volgeschreven. En ik dacht, meer is niet nodig. Mijn gezondheid, hier kunnen zitten, hier kunnen genieten. En dat was voor de eerste keer dat ik dacht, ik red me wel weer. Ik zie wel toekomstperspectief. En ik dacht, ik wil eigenlijk in Frankrijk blijven werken. Ik ben nog een tijd daar gebleven. Ben ik naar de hand naar huis gegaan. Ik kreeg een baan aangeboden bij een andere schaapherder een bergje verderop. Zo'n heuveltje verderop. En toen ben ik naar huis gegaan om mijn spullen te regelen. En toen kreeg mijn vader een hartinfarct. Toen ben ik niet teruggegaan. In Nederland, ja. Ja, dat durfde ik niet. Ik denk, god, we hadden toen geen Facebook en geen mobieltjes en we hadden niks. Je bent niet teruggegaan van Frankrijk naar hem toe? Of, Wel, ik ben naar huis gegaan. Hem toe gegaan. Toen was ik alles aan het regelen voor terug naar Frankrijk te gaan voor vast. En toen kreeg mijn vader een hartinfarct. Oh ja, oké. Ja. En toen ging je niet meer naar de schapen terug? Ja. Ja. En toen ben ik, gaandeweg ben ik toch wel weer erop gekomen van ik wil toch wel weer naar het buitenland. Toen ben ik een andere richting, ben ik de verpleging ingegaan. Gaandeweg, want weet je, het mooie is, ik heb toen die genezende factor van de natuur gevoeld. Voor mij is de natuur mijn medicijn geweest. Gewoon alles opgaan in die natuur zonder allerlei middelen. En dan kun je zeggen, je wordt volledig op jezelf teruggeworpen. Ik heb dat geweldig gevonden. Ik kan nu nog altijd genieten als ik in de natuur, ik kampeer nog altijd graag. Als ik maar kort in die natuur ben, ik hoef niet veel, dan voel ik me compleet gelukkig. Dan voel ik geen eenzaamheid, dan voel ik me niet dik en lelijk. Er is niks, dan voel ik me compleet gelukkig. En ook compleet. Nou, maar gaandeweg de tijd besefte ik dat die natuur had mij wel geheeld. Maar wat mij op de been had gehouden, was het gele postautootje wat 1 keer per week die berg opgetoefd kwam met de post uit Maastricht. En ik kon toen mijn briefjes weer terugsturen naar Nederland. Okay. Achteraf besef ik dat als niemand mij ooit meer iets had gestuurd of niemand meer in mij geïnteresseerd was geweest, had ik het niet gered, Jean-Paul. Kijk, ja. Dus ik ben ervan over, en daar zit eigenlijk ook mijn drive van dat kwartier maken, wat mijn vak is. Ja. Dat ik altijd op zoek ben naar verbindingen van mensen. Dat ik, als je denkt dat je er niet meer toe doet, zie ik jou. Dan wil ik jou zien en kijken wat er nog voor je is. Omdat ik zelf heb ervaren hoe akelig het is als je het gevoel hebt dat je helemaal los bent. En
er niks meer te doen. En door die post, wat in dat gele postautootje aangereikt kwam, van brieven en kaarten en soms theezakjes en een flesje wijn. En ik met allemaal kaarten met schapenpis. Ja. Soms schapenkeutels erin, soms een stukje wol erbij. Ja. Dat heeft mij eigenlijk, dat is hetgene wat mij toen uiteindelijk erdoor heeft getrokken. Oké. De natuur heeft het randvoorwaardelijk, maar de betekenisvolle contacten, mensen die nog naar mij vroegen. En dat heeft mij eigenlijk laten overleven, zal ik maar zeggen. En Bijzonder. denken, wacht. Ja. Ja. Dus ik ben heel erg, ik weet dat ooit heeft iemand tegen me gezegd, niemand existeert alleen, een mens bestaat niet alleen. Ik weet wel wat die man bedoelt nu. Ja. Terwijl ik goed alleen kan zijn, maar dat is een keuze. Hè? Ja. Ik heb de keuze tussen mensen zijn en alleen zijn. Er zijn mensen die hebben die keuze niet. En voor die mensen zou ik wel wat willen betekenen. Het zijn die diepe eenzame. Hè? Maar dat is ook misschien een oproep die je doet naar, want we zitten hier toch ook met mensen die dit beluisteren en die denken, oh wacht eventjes, zo doet zij dat. Dat zouden wij dus ook kunnen doen. Ja, wat ik doe is eigenlijk, ik doe vaker, ooit heb ik een paar mensen horen zeggen, god ik zou eens op stap willen, maar ik durf niet alleen. Nou, toen zijn we samen Oet begonnen. Ik zal ook nooit een activiteit noemen, wij zijn eenzaam, kom erbij. Ik doe altijd iets heel gewoons. Samen Oet. En het bestaat inmiddels bijna 9 jaar. We zijn ermee begonnen in 2012. En dat was voor mensen die het gevoel hebben dat ze wel op stap willen, maar niet alleen. Toen zaten we in het Brands Bierhuis en nu zitten we bij Café Zuid. Iedere laatste vrijdag van de maand. Iedereen is welkom, om 7 uur. Nee, je hebt het goed. Consumpties betaal je zelf, Ja. bitterballen worden gesponsord. En je bent altijd welkom. Wat leuk. Het maakt niet uit hoe laat je komt, of dat je lang blijft of niet lang blijft. Al drink je maar 1 consumptie, want ik weet niet wat mensen te besteden hebben. En er hangt altijd een sfeer van openheid en gastvrijheid. Je bent altijd welkom. Dus Geweldig. mensen, en dat is nu inmiddels een groepje, en als er iemand bij komt, iedereen weet hoe het is om ergens binnen te komen en je niet welkom te voelen. Dus wij hebben een groep die omarmen iedereen wat er komt. En het is een geweldige, leuke groep. Iedere laatste vrijdag van de ja, maand? nu met corona was het niet. Ja, ja. Dus ik hoop vanaf juni of juli. Ja. Vanaf juli zit ik weer erbij, want toevallig zit ik eind juni ergens anders. Ja. Iedere laatste vrijdag van de maand vanaf 7 uur bij Café Zuid. Geweldig. Iedereen is welkom. Ja, dat is een Vertel geweldig het initiatief. voor. En dat zou ook navolging mogen hebben in andere Je steden, hoeft in maar- andere dorpen. Waarom niet? Het enige wat je nodig hebt is een geweldig concept. cafeetje waar je naartoe gaat. Je hoeft niet eens te zeggen dat je met mensen komt met een psychische wet. Waarom? Je bent gewoon een klant en je komt daar en je drinkt wat. En een cafeetje waar iedereen... En je moet iemand hebben die dat leuk vindt om te doen. Ik vind het geweldig. Is het ook. Ik vind het geweldig. Is het ook. Wat Ja. ook heel erg verbindend werkt, dat is verhalen vertellen. We hebben verhalen van Vreugde hebben we opgericht. Dat is eigenlijk naar aanleiding van de lege zondagen. Mensen voelen zich de zondagen vaak eenzaam en verlaten. En als je mensen koppelt aan een leuke activiteit, en dan vroeger wij hadden de Koepelhof, die stelde hun ruimte ter beschikking, kostte niks. Koffie en thee, zelf betalen. En dan gingen we verhalen van vroeger, herinneringen ophalen. Hoe was je eerste zoen? Hoe speelde je als kind? Met wie speelde je? Wat deed je buiten? Wat deed je? Hoe was je eerste verliefdheid? Hele verhalen van de oorlog en van school en alles komt bij elkaar. En dat verbindt ook. En mensen gaan naar buiten, die hebben zich allemaal plezier Een gehad. geweldige zondag gehad. Ja. En ook weer kunnen vertellen over een tijd dat ze niet eenzaam waren. Want je gaat terug naar een periode waar ze happy waren en zorgeloos. Dus dat is er. We hebben proef de wijkroutes georganiseerd. Dat is dat je langs al die buurtinitiatieven loopt en dan ga je kijken wat mensen daar hebben. Ja. En dat is ook een manier om mensen in het zonnetje te zetten. Maar ook, dat zijn allemaal bevlogen vrijwilligers, die hebben geen tijd voor PR. Die gaan geen reclame maken. Dus als je daar langs loopt, kun je kijken wat er is. Het zijn altijd dingen die bijna niks kosten. Dan kun je eten of creatieve bezigheden of van alles is er te doen. Nu vroegen we jou ook van heb je een bijzonder boek wat op jou indruk heeft gemaakt, wat op een of andere manier toch die thematiek die jou aangrijpt behandelt. Toen kwam je in een boek waarin toch het deel van de tegenslag en ook een beetje de eenzaamheid, maar ook het gevecht eigenlijk heel erg in gestreden wordt. Dat is van de schrijfster Rainer Winn. En die heeft het beschreven in 2018 hoe zij samen met haar doodzieke man uit huis wordt gezet. Ja. En aan een enorme wandeling begint aan de Zuid-Engelse westkust. Ja, het Zoutpad. Ja, het Zoutpad, zo heet het, ja.
Het Wat is dat voor een boek? Dat is natuurlijk wel een biografie, een ik moet autobiografie. een beetje disclaimer bij vermelden. Dat degene Ja. die het nog lezen wil, Ja. die hoort misschien hoe het afloopt, maar dat is dan maar even zo. Nou, Rena Maar- Win is die vrouw die wat inderdaad een bed and breakfast heeft. En met een vriend die achteraf oplichter bleek te zijn. Die gaan ze foute belegging. En dan raakt ze alles kwijt. En in die tijd hoort ze dat haar man, en ze zijn er rond de 60. En de kinderen zijn al uit huis. En dan gaan ze, hoort ze dat haar man heel erg ziek is. En ook waarschijnlijk doodgaat. En dan het enige wat ze kunnen doen is een tentje pakken en we gaan lopen. En wat het bijzondere is, het boek gaat alleen maar over die wandeling, maar ook over de saamhorigheid van het koppel. Over dat die man, doordat hij loopt, ineens niet meer zo ziek is, dat zijn stramme lijf weer begint op te knappen. Dat ze mensen tegenkomen die ontzettend aardig zijn, maar dat ze ook vaak als daklozen worden genegeerd en geminacht. Dus die mensen komen alle soorten dingen tegen en gaandeweg de tijd is alles wat ze kwijt hebben geraakt aan materiële zaken, wordt steeds minder belangrijk en worden ze steeds meer één met die hele natuur. En dat pad wordt eigenlijk hun tweede huis, want ze zeggen op een gegeven moment, zijn ze een tijdje, wonen ze dan, mogen ze onderdakken ergens hebben in de winter als ze niet kunnen wandelen. En dan voelen ze zich eigenlijk helemaal niet meer prettig, want ze willen dat pad op. Dat pad is eigenlijk hun nieuwe thuis geworden. Ja. Bijzonder mooi. Ja, ik heb eens eventjes gekeken naar plaatjes van dat gebied. Ja. We hebben een videootje van het boek, dat kunnen we misschien tegelijkertijd even afspelen. Ja. Dit is in feite de thematiek die je Ja. hier ziet. Als je dat gebied ziet, dat is een prachtig Ja, natuurgebied ja. met rotsen en eigenlijk ook een heel boomloos gebied hè, Ja, ja. meteen aan de kust. Ja. En dat moet een enorme impact hebben om daar Ja. te wandelen. Dat is Ja, natuurlijk ook ja. waarschijnlijk een heel populair wandelgebied. Dat en ook dat ze, want het schijnt, ze hebben het ook over dat boekje wat ze meenemen, dat wandelgidsje. Ja. Dat is dus inderdaad een wandelgebied. Wat zij ook zeggen is dat ze, de Zuidwestkust, Ja. dat ze 1000 kilometer lopen is het ja, ongeveer. 1000 kilometer. Ja. Dat ze nooit tegen weer en wind, alles tegen. En tot het er op een gegeven moment ook niks meer uitmaakt. Ja. Kleren, ze stinken uren in de wind. Het maakt allemaal niks meer uit. Honden die tegen die tent aan pissen, dat soort dingen. Maar ja, alles. Ja, ze kunnen geen kant op. Ze nee. blijven maar lopen. Ja, ik vind het bijzonder. Als je het hebt over veerkracht en het loslaten van alle materiële. Ik vond hem bijzonder. En het nieuwe heette Wilde Stilte. Dat ga ik nu lezen, want dat komt met goed. Dan denk ik, het zal ook wel zo mooi zijn. Het kan niet anders. Ja. Ja, het is natuurlijk een vrouw die het op een hele bijzondere manier ervaart. Ja. Ik denk dat ze weer in een huis woont, maar dat zal ook niet vanzelf zijn gegaan. Want Geen idee. ja, ik heb een interviewtje met haar Oh, gezien oké. en ze vond het terug in een huis gaan wonen, vond ze heel erg lastig. Nou, En het is mij even ontgaan of wat er met die man gebeurd is, maar ik denk dat dat verkeerd is afgelopen. Maar Geen dat idee. weet ik ook niet zeker. nee. En, maar het is wel een aangrijpend verhaal. Ja. Het is zeker een aanbeveling om het eens te lezen. Ja. De Want paperback. het is absoluut geen triest verhaal. Hè? Ja. Het is niet dat je het boek zit te lezen constant met tranen in de ogen. Eerder Ja. met bewondering. En ik kon het niet meer stoppen met uitlezen. En het gaat alleen maar over die wandeling. Maar ja, ik vond het subliem aangrijpend en indrukwekkend. Een En de aanbeveling, liefde voor ja. de natuur. Ja. De aanbeveling nemen we mee. We gaan bij boekhandel de Tribune of in de Dominicanenkerk. Ja. Daar kunnen we terecht voor een exemplaar. En ik ben er ook heel benieuwd naar. Want maar ja, je bent natuurlijk ook, je hebt dat ook een beetje leren inzien door jouw zus. Want die heeft natuurlijk ook dat proces doorgemaakt van dingen moeten loslaten. Mijn zus die is in 2002 ziek geworden met MS. Die had een goede baan bij de belastingen, niks aan de hand, zoontje van 9. En toen werd ze ziek en kreeg ze MS. En in 2012, toen was ze wel al in de rolstoel, maar toen kon ze nog veel meer bewegen. En toen is haar man heeft haar in de steek gelaten. En toen is ze dus haar huis verlaten, is ze naar Kerkrade gaan revalideren. Daar bleek dat ze toch wel te ziek was. En toen is ze in die focuswoning terechtgekomen. En dat is eigenlijk bijna een geluk, een zegening geweest. Want de focuswoning, anders was ze in een verpleegkliniek terechtgekomen waar je overgeleverd bent aan de tijd van de verzorging. Maar zij mag nu zelf bepalen hoe zij haar leven leidt. Ja, en ja. dat is wel natuurlijk een Ja. En ze zegt ook, want ik heb het hartstikke naar mijn zin, zegt ze. En dus wat dat betreft is ze wel helemaal happy met haar leven. Dat is Je hebt ongelooflijk. ons wat foto's Ja, laat hem gestuurd maar van je zus. En hier zien we Dat dat. is mijn zus, ja, En, zeker.
Zij maakt er dus echt wat van. Binnen Ja. alle beperkingen Ja. die er zijn, kun je daar Ja. alleen maar van leren door Ja. te beseffen dat als je dingen niet hebt, dat het toch allemaal kan. Ja, die kan helemaal alleen haar hoofd bewegen. En Ja. als je ziet hoe... die zit steviger in elkaar als mij. Ik worstel met veel meer onzekerheden. Dus als ik haar bel, stikt zij mij een hart onder de riem. En niet andersom. Ja, ja. En dat is heel apart. Ja. Als ik met haar op stap ben, is ze... Kijk, dat is ze met haar... ze wordt weer oma nu weer binnenkort. Oh, kijk, ja, dat is haar zoon. Dat is wel, geweldig. Ja, ja. En voor die zoon hebben we natuurlijk ook alle bewondering. Want die is vanaf zijn 9e natuurlijk toch altijd wat mantelzorger geweest. En die doet... eigenlijk ervoor zorgen dat allemaal mooie dingen op het pad van zijn moeder komen. En dat vind ik natuurlijk... Geweldig. Ja, die man die is een kleine held voor mij. Ja. Of een kleine grote held, moet ik zeggen. Ja. Ze kwam ook nog in de publieke belangstelling opeens. Met Wat Stef Bos. wat gebeurde daar? Hoe kwam dat? Ik heb toen dat interview gehad bij Roderick Soeklig over Into Your Place. En toen werd ik gebeld door een van die journalisten of ik niet nog een mooi verhaal wist. Omdat ik natuurlijk toch een netwerk heb met allemaal bijzondere levensverhalen. Oh ja. En die jongeren van Into Your Place die waren in de spotlight gezet. En toen zei ik, ja god, jij zeg maar wie je wilt. Ik zeg, ik heb zoveel mooie verhalen, zei ik toen. Hè. Je hoeft het maar te zeggen. Ik zeg, maar ik heb ook nog een zus. Waar wel een mooi verhaal aan vertellen. En toen uiteindelijk is zij gekozen geworden om dan inderdaad haar levenslied, daar heeft hij dus een lied opgeschreven. Wat leuk. De hele dag met haar opgetrokken, ontzettend een leuke man, die Stef Bos. Heel betrokken, ook heel ontroerd, een hele gevoelige man. En die heeft een hele dag met haar opgetrokken, het ouderlijk huis, bij haar thuis, op het Koningsplein gezeten. En die heeft naar de hand een liedje voor haar gezongen, wat hij voor haar geschreven heeft. Ja, Geweldig. ja, dat is echt... Hoe bijzonder. Ja. Dus ik moet zeggen, jullie weten er wel een goede draai aan te geven. Want ja, als ik het zo hoor, jullie pakken Komt gewoon zo de op boel je op. pad. Het komt, ja, maar het is ook dat is echt wel een instelling om dingen aan te pakken. Ja. Zo, binnen de mogelijkheden die er zijn. Ja. Jullie zijn ook niet bang om uit je comfortzone te stappen. Want dat is in feite wat jij ook een beetje gedaan hebt met je hele schapenavontuur. Ja, ik ben nogal van het rigoureuze. Ja, Ik ben nogal van het rigoureuze. Ik ben niet van het geleidelijke. Bij mij is het voep. Ik zie wel een springende diep en naar de hand denk oh, de gevolgen niet. Waar ben ik aan begonnen? Ja, ik weet van tevoren vaak niet waar ik uitkom en ik kom toch altijd uit waar ik zijn moet. Zo kijk ik naar. Ja. Uit de comfortzone. Ja. Ja, dus het is alleen maar aan te bevelen voor mensen om dat binnen bepaalde marges, met een zeker, ik zeg maar even een vangnet voor de salto mortale, om dat toch eens te doen. Ja, nou, ik zeg altijd, je bent gebonden aan je eigen grenzen en die vrijheid zit daartussen. Dus als je dingen gaat doen die niet bij je passen, en ik heb ze ook wel gedaan, ik heb ook wel dingen gedaan waar ik achteraf van denk, nogal zelfdestructief. Ik ben gaan liften in Zuid-Frankrijk, ik ben in auto's gestapt met 3 mannen, dat ik achteraf denk, oh, dat heb ik een geluk gehad. Ja. Echt geluk gehad. Ik denk dat mijn vader wel eens heeft gedacht, my god, waar ben je mee wanneer bezig? stopt hij mee met dingen? Maar het is vooral dat je vooral kijkt waar je zelf blij van wordt en volg je hart. Ja. Want dat klopt. Dat klinkt heel raar, maar op het moment dat ik bijvoorbeeld toen met die burn-out niet meer terug wilde in die baan. En op dat moment ben ik blootvoets, ik had geen werk meer en een uitkering. En ik dacht, ik weet het gewoon niet meer. En toen ben ik maar gaan schapenhoeden, omdat ik dacht, ik wilde in die natuur, dat is het enige wat ik wilde. En ik wilde gewoon iets met mijn handen doen, ik wilde niks meer met mijn hoofd doen. Iets leren en ja. Dus ik denk als je durft stappen te nemen, en ik zeg altijd als je ergens in zit, zeg ik ook altijd tegen mijn kinderen, op het moment dat je ergens in zit waar je niet tevreden bent, onderzoek dan goed wat dat is en kijk of je er iets aan kunt veranderen, of dat je eruit moet stappen of iets anders en investeer weer in jezelf. Voor mij ga je een nieuwe cursus volgen of voor mij het maakt niet uit, maar zorg dat je voor jezelf mooie dingen, je hebt maar 1 leven. Dus vaak dat is dan je bent. Hè. Ja. En die dingen hoeven ook niet per definitie makkelijk te zijn. Die mogen best wel een beetje een uitdaging zijn. Ja, als je het aandurft. Hè. Want je had ook een prachtig voorbeeld van een film waarin dat eigenlijk een beetje escaleert. Into the Wild. Into the Wild. Een prachtige film van Sean Penn, die, althans die is de regisseur. En die heeft het leven beschreven van Chris McCandless. Ik weet de naam al niet meer. Ja. Een jongen in, volgens mij in 1992 moet dat zijn geweest. Die zijn ouders verlaat en die zegt, nou die toekomst die jullie voor mij zien, die zie ik helemaal niet. Ja.
Wat gebeurt er? En hij gaat dan de natuur, hij wil helemaal opgaan in de natuur en de natuur zo beleven en in de natuur leven, waardoor hij bijvoorbeeld wel jaagt, maar niet zoveel jaagt dat er beesten verloren gaan. Dus hij doet alleen maar dat stukje wat nodig is. Ja. En hij ontmoet mensen en eigenlijk zit er ook wel een heel stukje verdriet. Ook omdat hij zich miskend heeft gevoeld in zijn ouderlijk huis, dus dat is ook wel de drive. Gaandeweg komt hij daar ook wel mee klaar. Hier zie je zijn gezin, hè? hij. Dus hij als jongetje met een zusje, waarmee hij later een heel goed contact heeft, maar met die ouders eigenlijk helemaal niet zo'n goed contact. Nee, omdat hij voor de buitenwereld vooral een hoop poeha op wilde houden. En hij wilde gewoon tot echte, oprechte leven beleven en niet alleen maar naar de buitenwereld schijnen. Het pijnlijke is dat deze jongen is op een gegeven moment in een bus gaan wonen in de wildernis. Ja, daar hebben we ook een plaatje van. Hè? Dus hier heb je de bekende bus. Het is een iconische bus, want het is eigenlijk een cultfilm geworden. Omdat een hele hoop mensen dit zo'n dramatisch verhaal vinden. Ja. Hij heeft een riviertje overgestoken. Hij is bij die bus heeft hij gevonden in de zomertijd. Ja. En toen de herfst eraan kwam, toen werd dat riviertje een heuse rivier. Ja, dat weet ik en kon hij niet meer terug. Dat, en uiteindelijk is hij op planten, hij wist op welke planten eetbaar waren. Ja. En hij is gestorven aan een verkeerde plant. En tot hij wist dat hij hem had ingenomen en hij zou uitdrogen en sterven. En die bus is pas weggetakeld, omdat het leidde tot hele... plaatjes van. We krijgen nog een paar plaatjes. Hier zie je de jongen. Ja. Hier is hij best wel trots, want hij heeft hier iets geschoten wat hij eten kan, blijkbaar. En hij was tot op zekere hoogte zelfredzaam. Ik heb de film ook gezien en het is toch wel dramatisch hoe hij zijn situatie steeds verder verslechtert. Hier weer trots. Hè. Ik heb een hertenpoot gevonden ergens. Of ik weet niet of hij het geschoten heeft. Maar hij komt ook nog een beer tegen, kan ik me herinneren, in het verhaal. Dus het is toch wel echt een wild, onherbergzaam gebied. Dit is de laatste foto die hij van zichzelf gemaakt heeft. Je ziet dat hij ernstig vermagert. Dat is natuurlijk heel dramatisch. En al die tijd zit hij vooral in die bus. En hij houdt ook een dagboek bij. Ja, dit is dan die bus zoals hij daar heel lang gestaan heeft. Bedoeld voor jagers en mensen, trappers die daar een tijdje verblijven. Ja. En uiteindelijk loopt het verkeerd met hem af. Hij haalt het niet. Ja. Wat is daar de les? Want deze jongen die schrijft op een gegeven moment een heel opmerkelijk zinnetje. Happiness, even kijken, happiness is only real when it's shared. Dat geloof ik wel. Ja, hij komt tot die ultieme beleving die jij denk ik ook hebt gehad. Ja, niemand existeert alleen. Dat is hetzelfde op het moment dat je vreugde hebt. En je kunt het delen, heb je dubbele vreugde. En als je smart hebt of verdriet en je kunt het delen, daarvoor zeg ik altijd, vertel je verhaal. Vertel je verdriet, vertel je kwetsbaarheden, want het lucht op. Je hoeft niet de perfecte mens uit te hangen, want die bestaat niet. En in de psychiatrie zijn we zover dat ook er oog is voor dat lijden en wat is kwijtgeraakt. En als je daar geen oog voor hebt, kan het ook niet eruit. En het lucht op als je gewoon dingen mag vertellen, zonder dat mensen daar een oordeel over vellen. Want dat is vaak wat gebeurt. Als ik vertel dat ik bijvoorbeeld, straks wat ik zei, dan ga je met de make-up en de condoompjes de berg op. Dan zullen mensen zeggen, nou, interesseert me niks meer als Jean-Paul. Mensen vinden altijd wat ervan. Maar het gaat erom dat je oordeelloos leert luisteren naar mensen. En als je het verhaal wil begrijpen, weet dan het hele verhaal. Weet de hele olifant. Van de kop tot de slurf, tot de staart. En kijk dan of je dan nog hetzelfde oordeel hebt. Dat vergt een stukje loslaten van alles wat wij vinden van mensen. En dan krijg je ook een hele andere baan. En ik denk op het moment dat je leed mag delen, dat lucht op. En dan is het half leed, halve smart. Gedeelde vreugde en halve smart. Dat geloof ik echt wel. Ja. Nou, dat komt in die film heel dramatisch tot uitdrukking. Ja. Hij krast dat zinnetje daar ook in een van die dagboeken. Ja. En hij heeft opeens in de gaten, als je alleen bent, dan is het inderdaad niks. Nee. Dan is het niet volbracht. Nee, dan is het niet volbracht. Ja. Prachtige film, prachtige scène. Zeker aan te bevelen voor iedereen die van de natuur houdt vooral. Ook nog eens, denk ik. Ja, dus ik vind hem een aanrader, ja. Nou, Siska, geweldig. Ja, weet je, we zijn een beetje aan het einde van ons uurtje gekomen. Ja, zo snel gaat dat. En je hebt heel wat levenslessen heb je meegegeven. Dit is er eentje. Er komt ook een beetje humor aan. Niet te serieus. Daar ontbreekt het niet aan. Nee, dat weten we. Dat is een van jouw handelsmerken en dat doet het fantastisch. Humor en zelfspot. Jouw vlogs, die moeten we ook echt allemaal bekijken. Want die zijn toch wel, die zijn uit het hart, hè?
Uit het hart, Ja. dat is waar. Ja, ik had niks anders, alleen maar uit het hart. Ja, Ja, en ja, ook ja. meteen online. Ja. Je zegt niet, dat moet op en uit. Nee, niet gauw. Nee hoor, Ja. nee. Heel goed, ja, Ja. dat is toch gewoon fantastisch. Nee, Sis, ja, superleuk dat je er was. Dankjewel. Je bent ook nog niet weg hier, want we drinken dadelijk nog fijn ons wijntje leeg. Ja. Maar we gaan de kijkers in ieder geval tot ziens zeggen. Ja, dank jullie wel. En misschien we samen uit. Ja, we samen Drink goed er op eentje met vrijdag, de laatste vrijdag Laatste in Café vrijdag van de Zuid. maand, zeker. En voor degenen die volgende week willen kijken naar Radio Perolas, ik zou zeggen jongens, schakel erin. We hebben vast weer een nieuwe gast. We gaan er naar op zoek. En voor straks wel te rusten en tot ziens. Dankjewel.